Smische dól esmaloch. Beat a graag dól inischoen Stefan o honnam van blion helaas. Hij me hokal aan de loos, wel, goede smoke aan een hietje, ach, ham ik nu verdoch aan de schouting. Waar me chuggish aan blion gaan boor aan de stjornemak, is ben je wolle, alles aan de schouting heen. Ach, ham ik niet wie schrijven voor een Dresha-Kadash, man Hannes hat full time, so bemidjanischen, gata hami bring, is egalig. Man is trik hami skrivig, is a viola. So, ha show me in, verzeiht, was ich Onkel Lisa, was Sabash on the Detroit boxing, it's a boxing ring. Was ik een nieuwe jeke on the Detroit. So I saw, when sadness hits, it's sometimes like the fist of Joe Louis, Sugar Ray, those hard men of Detroit who dodged and swayed within the boxing ring. The unexpected swing of loss and grief, rocking flesh and soul in a way we can't believe. I'm a hookal on the Dalfries, Ballapuk on the niche. Ach, wat de hoor deunjal, waar kienschen skialachen, schrijvig skialachen van blion gedaas. Het deunjal, man balletje vox zat. Braden, keimpal, waar alles er, traumot, dol, waar het geschreven paartoch, proos, drama. Het haast schrijvig nu heen, het deunjal, man Katrina Lexi, keimpal, zonder zijn neugjeldig aan de kies. Waar sin is een tjolch hakem, ze kujok. Glach Monkel Dolly, waar na visionary aan de loos van blion geboor. Glach kan we schrijven, paartochs. Glach kan we Janis Aramon is een joklisch. Waar holt in je kant in kroat, gema imaginative is, gema iontoch. Als me bracht aan, hij is in je jaren schreef ik me in Nanny Jane, Egalachius aan de waterzee, blion gedaas. Ach had al na saatje edash na sin. Is na deunjakem ha links teuf me vaarhaat. Se tjoloch sin, waar ma son skrivig skialochen aan de uurste toer uit vuurs Cape Breton nu. Uit kujok, waar ma klins voor chiri aan, is a family tree jakem. Ha deunjal man Alistair MacLean voor schreef HMS Ulysses agus Shona MacLean agus waar sjanje dat agus schreef dat agus comedian Tramont MacLean kujo Hanneken deun Egerson voor Chiri. The only thing I can say in the way of encouraging creative writing is go ahead and do it. Yeah. Go ahead and do it. I'm speaking anime van een neugjeldig. That is my kind of waar mij kujok gemaakt fortje nog, gaf mij aan een skol gros, agus van meester skol aan hen, si Charles Louis, naar Charles MacLeod. En zo heb we bij gemaakt ook, waarom ik maar schrijven, slakken, hard gewoon jochtens of akkanting, liantjen. Agus goed als jacht toten schrijven, competitions, hebben brugbond, agus een SSPCA. Fuse schreef me piece son my hometown Stornoway is Nandi en me gema ook. So ha sin een evi on hem van blionach in het as. Ach, ne wa mi viel blionnen na mar sin is van mi koppel aan de laskus noorsen al mi al hij slag mi skielach in college schreef ik son Chapman Scottish Review Radical Scotland Fuse BBC Radio 4 waar skillness of wat dingen. So ha misje smönjach gal toog aan is een kialch dish galig. Kujok veel aan de koorslopbuk. Ha toor skillach een guddage. Ha chinamach balchen bij hierschen aan de Ering, hierschen aan de Canada. Ger skillach guddage nooi schaar aan de dooi. Son Daniel Manchihin schreef. Ach, heb je niet aan de saarsing van Noorsen, heb je niet novels, agus non-fiction schreef. So heb je niet keihard novels schreef. Hier is een beetje een dooi van de stillig, she as the woman lay dreaming,
Mae un Nile disaster, sgrif mi fer, mi ein men Lomond in a veil of mist. Agus hasan cialch di tolastas, va gardenacum on the tolasta cudjoch. Agus cudjoch the call of the cormorant, mi ein fer some for the Faroe Islands of Ashing, ach vas menach gere heen the Duke of St. Kilda. So heinus am kwas haliksen. Ach mi other hall ha mi nevi skrivig jor mi in Metagama. Agus a Marloch. The Dönig Olav van een year in 1923 agus 1924 agus dim in a huur the door down America as the salt and the flame none of the yours. We zijn de Mallehawk aan het Dalfies have ik kaldu like when the cat can yours. Daar is aan mijn smeuig girl. Maar we niet continu girl niet novels agus hulkal schrijven van mij vind ik mijn smeuig girl is de heel.